haar eigen spagaat. Enerzijds wil Ede de hoofdstad zijn van de smaak. Ede maakt veel reclame met haar natuurproducten. En als ambassadeur heb ik onze gemeente de hemel in geprezen, omdat zij de kleine bonte specht tot haar inwoners mag rekenen. Anderzijds wil Ede graag groeien. Ede wil groot zijn, een echte stad. Daarvan is het plan om de Edese weg te verbreden en uitvloeisel. Hoe breder de weg, hoe meer verkeer. Meer verkeer in Ede versterkt de schadelijke gevolgen van de A12 voor onder andere het landgoed Hoekelum. Als er ergens in Ede een nieuwe wijk wordt gepland die verderop tot gevolg heeft dat er 100 of 200 bomen moeten gekapt, dan deugt dat plan niet. Dan moet die wijk of minder groot of helemaal niet. We kunnen namelijk niet eeuwig doorgaan met de natuur in onze omgeving te vernietigen. Nu zal de gemeente roepen, maar straks moeten de mensen ook een huis hebben. Tegenover dat argument staat de natuur machteloos. De natuur zal het net zo lang verliezen van de groei tot Ede, tot heel Nederland verloren is. Bedekt onder asfalt en beton. Nogmaals, zonder natuur zijn we verloren. De gemeente van Ede zit nu in een moeilijke positie te moeten kiezen tussen groei en smaak. Want als het zo doorgaat is Ede straks geen stad meer, geen hoofdstad, maar een metropool. En dan wordt Ede het New York van de Veluwe. Een metropool van smaak kent alleen rampzalige natuurproducten. De gaten van de boerenkaas zitten dan vol uitlaatgassen. De eekhoorntjes die het overleven leven, de eekhoorntjes die het overleven moeten straks voorzien worden van zuurstofmaskertjes. En we zullen bekertjes in de beuken moeten hangen met hoeststroop voor de kleine bonte specht. We zullen de Vlaamse gaaien moeten leren om 's nachts oordoppen in te doen. Als ambassadeur van de smaak geef ik de gemeente Ede het dringend advies, doe het niet. Kies voor de smalle weg. Dit was het.